Droogte, wateroverlast, hitte, maar ook de stikstofproblematiek, torenhoge energieprijzen, de vluchtelingencrisis, groeiende ongelijkheid en geweld en oorlog dichtbij. De wereld staat onder druk. Met de 17 Global Goals in het vizier werken we gezamenlijk aan een betere en eerlijke wereld. Voor iedereen. De Global Goals zijn 17 doelen om van de wereld een betere plek te maken. Maar hoe doen we dat hier in Zuidwest-Friesland? Als Global Goal gemeente willen we graag een bijdrage leveren aan die betere plek. Door gelijke kansen voor iedereen. En dat doen we samen en met elkaar. Maak kennis met onze lokale helden. Lokaal JP is een dagbestedingslocatie waar cliënten medewerkers kunnen zijn. En waar de begeleiders hun ondersteunen in eigenlijk de dingen die ze kunnen, maar ook de dingen die ze niet kunnen. En daardoor halen we eigenlijk hun talenten naar boven. Wij bieden hier lunches aan, koffie, thee. We hebben hier medewerkers die hier achter de balie staan. We hebben hier een winkel, we hebben een restaurantgedeelte en we hebben een atelier. En in het atelier daar maken ze de dingen die wij vervolgens in de winkel verkopen. En doordat binnen lokaal JP een beroep wordt gedaan op talenten en de kwaliteiten, leren onze medewerkers bezig te zijn met hetgene wat ze wel kunnen in plaats van wat ze niet kunnen. En daardoor krijgen ze eigenlijk ook een boost en dat ze denken, nou goh, dit heb ik goed gedaan, hier ben ik trots op. Daar zijn we wel echt heel positief en actief mee bezig om ze te laten voelen dat ze erbij horen. En het doel is eigenlijk om het beste uit zichzelf te halen. En of ze daarvoor hier blijven of dat ze uiteindelijk de mogelijkheid hebben om door te groeien. Dat is iets wat we uiteindelijk op latere termijn bekijken. Maar het belangrijkste is dat ze hier kunnen zijn wie ze willen zijn. En eigenlijk daar nog meer uit kunnen halen. Wat is Zuidwest-Friesland toch rijk met zo'n mooi initiatief? En er zijn vast nog veel meer voorbeelden. Laat het ons weten. Want samen maken we Zuidwest-Friesland en de wereld net dat beetje mooier.